Wiebelt het een beetje heel nou? Wiebel, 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 wiebel. Die wandjes. Eigenlijk maak ik hem nog Hé, dat ben je panna. eigenlijk maak ik hem nog vangen. Dit gaat best. Ik heb ook wel even spelen. Jij gaat zo spelen? Nee. Goedemorgen. Nee, nee. Nee, toch. En Op fietsbaan. alle dagen nee. Wie ben lekker aan het? Eten. Eten. En wat moest hij toen krijg nog het ophelpen op een fietszaken? Zaken moest toch het even op het fiets. Je in je minuut had ik denk haast het niet in is. Je geen broodjes ophellen? Je echt 30 seconden ben je. Boeter. Mem tikt kak. Boeteveer. Kak, boeter. Maar wie zullen zijn lekker ontbijten, bakje koffie. Wat is er hier dan? Is het een doekje aan? Nee, zo. Wat joh. De nagellakker aan. Hoe kan dat? Dat kan ik bedienen. Ga studeren, dan zit hij de vingers in de moelen. Dat het raar. Oepsie. Nou, wij zullen even eten. We hebben het helemaal niks op de planning. Misschien weer de vanmiddag een bingo zaken, hè? Mami, Ben een bingo, dus ja. dat is het eerste wat je het echt... Ja. Mag ik het hier? Ja, dat mij wel. Ik zou zeggen nog niet voetballen. Dat hiet wat zo. Ik geloof dat ik Ildo even helpen maat. Dus ik kan het met je in praten. Ik zal Ildo even helpen. Ik zou zeggen, via het te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bij mij. Dat is Heid. We zeggen, kom op joh. Kom op, Hij Jan. is een vak aan bellen. Pak het Dat timmer is wel man. dat raken gaan net verlaten. Pak het Timon. Hij is vak. Hij Wat zijn hij vakken? Ja toch? Zijn mijn hooivakken? Hij pakken. Zit daar is vakken. Zijn daar goeie? Ja. Kom, begin Il. Doei. Kom. Oh, dit is een tuutje naar vakken. Ja, nee, bij jongen. Vakken die maat, hè? Oei. Ja. Tja, daar komen de mannen hoor. Hey, tappers. Wat gaan we bedijnen hoor? Tuurlijk, voetbal. Wie zo'n krijgt dan op een struun? Ja, weet wel ik net. Ga je hem een goed idee? Ja? Oh, dan komen we maar jij mij. Was mij? Was zitten of rennen? Je net zo leuk, hè? Je net zo leuk, hè? Oh, liet ze die waar dit, jongens? Joe, net lightje, hè? Kom. Net lightje, doe eens leuk. Net lightje. Boef. Was stappen of was die naar Bennemijn? Nee. Nou, we zullen de jongens zijn op ziekje. Zullen we eens wat zaken nemen binnen? Ja. We hebben hem man. Wordt het wel fietsen, jong? Tot zo? Dit is wat zo. Oh, dat scheelt. Nee. Laat gewoon voor de zongen. Zullen we zijn daar een papiertje in, Hildo? Daar heb je het wetter. Heb je het wettertje? Dit is je volgende. Beetje volle. We gaan naar de pierzaken. Daar even heen. Daar gaan we heen. Wiebelt het een beetje, Hildo? Wiebel, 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 wiebel. Die wankjes. Er nog eens. Waar ben je jongens dan bij? Nou, ik zie wel fietsjes, maar... Nee, neem we de fietsjes maar mee. Elke op een fietsje. Hey! Nee, ik ben Echt weer? Volgens mij net. Had je een beestje, jongen? Ja, wel. Zeg maar van hem. Ja, al die mitjes. Ja, die ben Eri. Die zijn echt irritant, ja. Ik dacht dat... Mami, weet je wat ik dacht? Wat dacht het, jongen? Dat dit een krabje. Dat is een stukje dat hele grutte. Dat is een stukje kleed of zo. Oh, dat is een keer krap, denk ik. Nee. Denk er ons net uitgeleerd, hè? Dan moet het lekker zwierd weg. Krab wezen, hè? Wat mooi helder wetter, hè? Als je hoe virus chink is, hè? Super skinwetter. Dat is wel fijn. Zie je een boordje? Oh ja, wat grappig. Cool. Wow, een zinkend schip.
Nou ja, Hildeweg zien? Nou, die zingt toch? Bruinslip. Een bruin schip. Maar het Hildeweg een shirt, die wil ik zien. Nou, stek nog eens een vieze mega op de holle. Daar. Is het bootje? Is er een boordje? Of is niks? Even een bakje koffie. Zaken en Emma ben alweer op een paard, dus die zullen allemaal weer komen. Ik zie hier een mooie waterzoeker. Wat is hier alweer? Paw Patrol, ik zeg het. Oh. En een kassa. En deze. Hier staat een... Zo, dat is met magneetje, hè. Een auto. Een amerke. En auto's. Leuk, man. Een kastoeien. En een auto. En die. En die. Kastoeien, een mooi bordje. Dan ga je met mijn bakje koffie. Je goed? Kijk even die jongens zien. Die gaat frisbee ophellen. Met mijn night dat ik dat. Doet er het wel? Oh, shit. Ah, sure. Net gek. Meer mekkers? Ja. Laken me nou uit? Dat doe nog een keer, hè? Ja, met de sleutel weer. Jongen, al je zon erop. Oelewapper. Mooi kleer met die. Let eens even shit. Net naar Mita. Oh, wat. Nou ja, dat weer een mooie warpje. Ja, let's shit. Je moet krijgt wat meer wief vangen eigenlijk, hè? Emma, dat doen ze even. Bist u de specialist? Nee, nee, zei het. Nee. Let eens even shit. Ah, een zakertje nog hollen. Ja, zo wat het. Je moet wief vangen. Eigenlijk ga ik hem nog Hé, dat ben een panna. eigenlijk ga ik hem nog vangen. Nou, dat is wel een beetje eng, zo'n ding. Nou, je moet maar een lekker boaten. Boatje. Ik zal mijn koffie in opdrinken. Wie zit je ben? Wat hast u daar heel nou? Wat is dat? Beetje zoer? Een citroentje? Wat hast u? Limoen? Beetje zoer. Neem nog een dikke hap. Ja, probeer. Ik vind het wel stoer dat ze dat. Vind je het wel lekker, maar een beetje zoer? Nee. Nee, hoppa. Het zit gewoon op. Wel stoer. Ja, dat zoek ik zoek het eigenlijk nog niet. Dan kom je om de keer naar de bingo. Eerst slakje drinken. Nou, we zijn klaar om naar de bingo. Je moet wel even wat winnen, jongens, hè? En dan met de kaart vol. Wat roepen we dan? Bingo! En dan roep ik valse bingo. Vestjes, jongen. Ben je klaar voor heel nou? Kleef. Blijf wat? Oh, meteen vest. Tja, hou eens bij, jullie. Zo, knoopje vast. Zo, dank je. Nou, we zijn bij het hoofdgebouw. De piramide. Zullen we maar eens een knuffeltje gaan? En die mama. Gaan we naar binnen. Zullen we zien of ik nog wat winnen kunnen? Bingo! Trekkers, ik zeg het. Wauw. Zullen we eerst een bensje waar zijn op de trekker? Of was het eerst? Nee, we zien bij zaken. We gaan samen even trekken. Als je stopt bij zaken, dan kan ik even op de trekker komen. Was erop? Kom eens, schat. Helpen? Ja, waar was het op? Welke was het? Zie ik je maar hier uit. Welke vies leuk? Auto? Doen we die? Oh nee, andere kant op sturen. Andere kant op sturen. Die kant op. Als varen we aan, of rieden we aan zonder battery. Wee. Oh nee, oh nee, oh nee, oh nee. Botsing. Ja, die had hij heel raar. Size is 60. Goed zo. Ik ga hem nog draaien. 44. Nee. Nee. Hij loopt een trappleur hier. Ik heb draaien 40 en 4. Dit gaat best. Ik ben ook wel aan een speer. Jij was dus een speer? Nee. Volle kaart. Ik is net altijd best. Dat werd er echt gek, jongens. Nog gekker. Achter die tandekjes bordje. Zijn we eromheen rennen? We rennen omheen.
Nou, een heel bord. Mooi erachter in het hoes. Is erachter een bord. Nog 1. 39. Nou jongens, de bingo is on en geen winst hè? Helemaal niks. Maar die wel leuk. Maar ik ook geen ijsje meer. Nou jongens, we hadden een hele leuke dag gewoon. We hadden van alles nog wat in, maar uiteindelijk een bingo. Wij zullen nog correct en omstruinen, dan zullen we het spul weer inpakken. En dan gaan we aan op naar Hoes. Want morgen had ik weer opnames, dus wij maken hier weer naar Hoes. Het is schitterend mooie paar dagen hier in Makkum. We hebben spoer best van maken, zaken, een kameraadje maken. En we kwamen erachter dat over 2 weken met z'n tweeën ook aan voetballen. Dus dat is wel heel leuk. Dus wij zullen eenmaal over 2 weken weer. Dus dat is wel goed voor het zorg van zaken. Ik zou zeggen, voest het nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtje mee via het net. De chill te downloaden voor de tablet als telefoon. On night chitvlog. Net hier ik het. On night chitvlog.